Hey! Mijn ontbijt. Peer, kwark en kaneel. Het blijven kleine kinderen, hè? Ja, ook. Kijk, Fred is een verse, daar heeft nog niemand ingestaan. Ja, ga je mee? Ja, die kant op. Nou, het is een video. Hè? Video. Je ging een foto maken? Ja, video. Je kent hem wel, hè, de grap. Ja. Nou we weer. Koud, hè? Nee.
Dan gaan we met z'n drieën. Mag jij hier? Ja. Hallo. Kanjes. Ja, we zijn er weer. Ja, hallo schattenbij. Hallo lief. Oh. Hallo. Ben je erbij? Daar zijn we weer. Robbie de reiger. Dat is Robbie. Hey. Ze krijgen geitenvlees. En niet allemaal natuurlijk. De rest is vanmorgen. Vond jij lekker een hapje, Fred? Maar zo trekkies. Nee. Niet voor jou. Ga eens weg. Zo. Doe, dit is niet voor jou. Maar wel voor mij. Nou, Fred, heb jij toch wat gezonds, hè? Zo is dat. Lekker bakje gezond.